wat is er dan anders? En ik zal je toch een paar dingen proberen mee te geven. Ten eerste is er geen kamer meer naast jouw kamer. En daarmee bedoel ik ermee te zeggen, als mensen het niet weten, als mensen er niet uitkomen. En ik was vroeger bureauchef in de Schilderswijk en daar had ik een adjudant en die zei altijd als dat gedoe werd, intern, dan ga je maar naar kamer 1. Nou, dat was dan de bureauchef, in alle bescheidenheid. Maar het is eigenlijk niet veel veranderd, dat is hier natuurlijk ook. Op het moment dat alle stemmen staken, dat niemand het meer weet, dan komen ze bij jou omdat jij inderdaad uiteindelijk de finale beslissing moet nemen. En ik heb uit die tijd geleerd dat geen beslissing nemen vaak slechter is dan een slechte beslissing nemen. Kijk, hele domme beslissingen, 3 keer in de week, daar krijg je een hoop gedoe mee, dat is duidelijk. Maar geen beslissing nemen, ik weet gewoon de werkvloer, het gezag, de partners willen op een gegeven moment horen waar je gaat staan als politie. En dat betekent dat je inderdaad, wetende dat je in die kamer 1 zit, wetende dat uiteindelijk als alle stemmen staken, dat bij jou het verzoek gaat komen om de knoop door te hakken. En wat ik al zeg, ik denk dat dat bij jou in hele goede handen is. Een tweede punt wat eigenlijk altijd bij politie werkt en ook qua leiding geven. Mensen doen niet zozeer wat je zegt, die doen wat jij doet. Dus als we nou ooit zouden denken, we schrijven hele stukken vol van wat er allemaal moet gebeuren. Het enige wat er gebeurt, men kijkt gewoon hoe jij je gedraagt. Je kijkt gewoon hoe jij je in de discussies gaat mengen. Kijken welke posities je inneemt, maar ook hele simpele dingen. Wat gisteren ook bij Josje werd gezegd, hou je jezelf ook aan de regels. Neem je je privileges, neem je tot je waar anderen zullen denken, goh wat raar. Dat zijn allemaal dingen. Mijn tweede kompasroos voor jou is inderdaad, mensen doen niet wat je zegt, die doen wat jij doet. En dan wil ik je in ieder geval meegeven dat het een hele enerverende periode gaat worden in de samenwerking. En daar heb ik heel veel vertrouwen in. Dat heeft er alles mee te maken dat we binnen een tijdsbestek van een jaar, nou, we zitten allemaal naast elkaar. Ja, laten we zeggen, Karel John is de vaste speler op dit veld op het ogenblik. En hij heeft allemaal nieuwe korpschefs naast zich. En waarom zeg ik dat? Omdat het college van korpschefs voor Monique en voor mij een hele belangrijke vooruitgeschoven post, of wij zijn inderdaad verbonden aan jullie, om die samenwerking in het Caribisch gebied, die samenwerking met Nederland, die samenwerking met de nationale politie, tot een hoger niveau te krijgen. En we gaan volgende week op Aruba gaan we nog toelichten welke ontwikkelingen we al hebben ingezet. Maar tegelijkertijd moet ik ook zeggen dat er nog steeds een weg omhoog is. Het kan nog altijd beter. En ik denk eerlijk gezegd, en niks ten nadele van mensen die nu weg zijn gegaan. Ik heb gisteren uitgebreid afscheid genomen van Josje. Hij blijft nog aan als adviseur. Maar juist in deze nieuwe setting, Karel als voorzitter, jullie daarbij aangetreden, denk ik dat het een hele nieuwe impuls kan geven aan alles wat er in de samenwerking, ook ten behoeve van uiteraard van de samenwerking, maar zeker ook ten behoeve van veiligheid, vertrouwen in de overheid, in het Caribisch gebied. Nou, ik wens je daar heel veel succes bij.